Wie kan vir warm gaan? O, Leiden hulle. Ja, hulle was seker nog te klein, toe dans ons nog by die Masego-saal. Wie ken die Masego-saal? Steek op die hande. Daar is 300, 400, 501. Okay, I'm gonna take you back to the old location with this one. Hy is ook genoem O Lucasie as sy naam. Toe kry ons swaar, maar ons dans, wie kan dan vir ons klaar maak? O, waarom gaat? O, Leiden. Die Masego-saal. Yes, up! Die mannen moeten zo aftrappen. Daar komt zij nou. Nou is mijn hart zomaar weer lekker. Ja, je moet maar een plan maken voor een partner, joh. Vandaag gaat het gerook. Als je niet hebt, je niet. Zoals ik heb ook niet. Nou wordt vertel van nou, waarom gaat wat die instrument gehad heb die. Toen zong hij zomaar samen die band. Als die band zo speel, dan klonk het zo.